Hoe bizar is het dat iemand met mij echt een relatie wil? Het uiterlijk vind ik nu redelijk saai. Moet gewoon gaan drinken. Gewoon drinken. Ik ben gewoon way out of his league. Ach. Mijn lichaam. Snel dat was. Ik heb echt wel momenten dat ik onzeker kan zijn over mijn gewicht of mijn haar of nou ja, eigenlijk alles. Ja, maar soms ben je niet onzeker. Soms zeg je wel van ja, ik heb ja, vandaag zie ik er vava voem uit. Must admit that. Onzeker over waar je gaat eindigen in je leven. Ja. Dat is echt een van de weinige dingen waar ik bang over ben. Ik heb fases van onzekerheden. Ik heb bijvoorbeeld nu dat ik mijn tanden niet mooi vind. Daar heb ik nu een fase mee, waar ik dat nog nooit eerder heb gehad. Van oh yeah, shit, ik wilde eigenlijk al een huis hebben. Dan ga je maar een wijntje drinken, hè? Proost! En dan zit je bij mij op het zuip. Wijnen. Als je in mijn ogen kijkt, dan zie je van die oranje spiegels in mijn ooggroen. Cool, een soort katje. Ja, dat vind ik fucking lelijk. Wat? Ja, ik was altijd vroeger heel erg onzeker over mijn neus. Ik was vroeger altijd heel onzeker over mijn neus. Maar daar ben ik wel een beetje overheen. En nu boeit het me eigenlijk niks meer. Gelukkig maar. Oh, thank you. Ik heb op mijn 14e echt wel de steltang ontdekt. Ik was zo onzeker over mijn eigen structuur van mijn haar. Weet nog dat ik in de eerste zat en dacht, oh my god, al die meiden uit de vierde hebben borsten. En ik was bang dat ik dat niet zou krijgen. En daar was ik best wel onzeker over. Weet je waar ik vroeger onzeker over was? Mijn huidskleur, zielig hè? Oh. Maar dat is natuurlijk ook gewoon media. Dacht ik dat ik niet goed genoeg was. En daar ben ik gelukkig echt helemaal overheen gekomen. Het is gewoon jammer dat er een periode was dat er echt maar één type meisje, al die meisjes die op Kim Kardashian leken, dat die gepromoot werden alsof er geen enkel ander type op de wereld bestond. Nee, maar goed, inderdaad. Op een gegeven moment is dat natuurlijk ook overkill, want ik vind dat uiterlijk vind ik nu redelijk saai. Het is in die zin is het wel jammer als je dat alleen maar ziet en een beetje het gevoel hebt dat je alleen maar Papin kan zijn als je die look volgt. Ja. Daarom zei ik ook, als jij met je neus, zeg maar, als jij je neus zou doen, dan zou je echt zo'n 13 dozijn chick worden en precies hetzelfde gezicht hebben als iedereen. In het begin was ik heel onzeker. Wat waren dan de dingen waar je onzeker van? Ik dacht echt, ik ben gewoon way out of his league. Ach, heb ik zo lang gedacht. Heb ik trouwens ook gedacht aan het begin. Ik vond mezelf echt te lelijk voor hem. Ik dacht echt, hoe kan zo'n knappe jongen mij oprecht leuk vinden? Ik denk dat ik 2 jaar zo heb gedacht en nu, denk ik, nou ja, he's out of my league. Oh my god. Oh, dat heb ik nu ook, maar na een half jaar had ik het wel. Weet je, als ik wat meer ga drinken, ga ik ook sowieso hoger praten. Ik praat natuurlijk al Brabant, dus dan word ik nog enthousiast. Word ik nog... En dan komt er ineens heel hard lachen. Ik lach heel veel. En dan wordt het allemaal heel enthousiast, zeg maar. Wat ik het ergste vind als ik ga daten met iemand, stink uit mijn mond. Dat is stinken is heel kut, hè? Ja, dat wil je echt niet. Of ik leuk genoeg was. Ja. Zeg maar, mijn persoonlijkheid, bleef het leuk zijn, was ik grappig. Ik moest wel grappig zijn, ik moest leuk uitzien, ik moest interesse tonen, ik moest niet te veel drinken, ik moest niet te veel eten. Bij deze was er allemaal dingen. Ik wist wel dat ik een leuke persoon was, maar ben je leuk genoeg voor echt een relatie? Ben je nou, zo vindt interessant? Vindt hij jou ook zo leuk als ik mezelf als je vond? Bent. Ja. Hoe ziet hij dat en hoe zie ik dat? Ja. Weet je wat als ik hem nu... Als overanalyseren, je bent echt die meme van die chick bij dat bord. Ja, en helemaal als je het een leuke gast vindt. Yeah. Ja, maar hoe bizar is het dat iemand met mij echt een relatie wil en met mij oud te worden? Dat is toch ziek? Ja, maar als ik daarover nadenk, dan word ik ook helemaal dat ik toch gedaan? Dat is toch gek? Mijn vriend, met mij zijn. Ja, mijn vriend kiest ervoor nu om met mij een toekomst te bouwen, om met mij oud te worden. Daar gaat hij vanuit in ieder geval. Als je daarover nadenkt, is het heel raar. Zo raar. Ja, samenwonen. Ik wil graag samenwonen, maar hij doet er nog een beetje luchtig over. En dat vind ik echt best wel een beetje kut. Wil je echt ze nu al samenwonen? Ja, waarom niet? Ik ben toch al elke dag bij hem. Waarom zou ik niet samenwonen? Maar hoe lang ben je samen met hem? Nog 1 jaar. Oké. Okay. Aan het begin wil ik altijd het liefst je kwetsbaardere kant minder goed laten zien. En natuurlijk als je langer een relatie hebt, dan kan ik wel eens denken van shit, wat als ik dit laat zien? Wat vindt hij daar dan van? Vindt hij dat een afknapper? Vindt hij dat kut? Nu kan ik zeggen dat ik volledig comfortabel ben en volledig mezelf ben met die jongen. Maar ik merk ook dat ik te comfortabel ben, als in heel hard kan zijn. En ik kan heel veel al mijn frustraties op hem uiten en gaat heel kut zijn. Je gaat ervan uit dat iemand toch niet meer bij je weggaat. Precies, en dus daar ben ik juist bang voor. Het kan ook te ver gaan. Het is net een ei. Een ei? Het is net een ei.
Daar gaan schilletjes vanaf lagen. Ik heb dit nooit bekeken. Hello darkness, my old friend. Het lijkt mij best wel heartbreaking om nog zo heel erg dol te zijn op iemand en gewoon te merken dat iemand out of love met je valt. Nou ja, ik ben straks 40, weet je wel. Dan ga ik uitdijen. Stel ik natuurlijk een chick van 25 voorbij. Nee, daar denk ik niet over na. Maar dat is meer zo'n vlodder gedachte, eens een keer, weet je wel. Zo van, oh, dat zal toch niet? Ik kan echt half paniekaanval krijgen als ik denk over, ben ik nog over 10 jaar met deze persoon samen? Niet omdat ik daar een antwoord op heb, maar gewoon het feit dat er geen antwoord op is. Ja. En dat het zo afhankelijk is van wat de ander wil, dan kan ik echt wel denken van, fuck. Stel je voor, je ziet gewoon dat iemand nog super verliefd op jou is. Dat is inderdaad ook. En je houdt wel van diegene, maar je voelt het gewoon niet meer. Dan heb je wel iets heel moois opgebouwd wat opeens klaar moet zijn omdat je niet meer bij elkaar past. Ja, dat is het leven. Ja, dat vind ik fucking eng. Ja, snap ik, maar dat is dus het leven. Want maar je moet wel altijd vertrouwen op het feit dat je je leven weer kan opbouwen. Nee, dat hoort hierbij. Nee. Het is vervelend, maar het is onontkoombaar, denk ik. Ik denk dat het goed is. Ik denk dat het ook een manier van ontwikkelen is. Ja, precies. Ja, en het is ook goed om na te denken over waar je staat, wie je bent, wat je wil. Ja, ik denk dat onzekerheid wel erg is als je benadeeld in heel verlegen bent door je onzekerheid, weet je wel. Dat je echt gewoon altijd een beetje kut voelt. Als je denkt, ik ga echt niet solliciteren op die functie, want ik krijg het toch niet. Precies. Als je je ergens onzeker over voelt, betekent dus dat er waarschijnlijk ruimte voor verbetering is. Of ruimte voor meer liefde voor jezelf. I don't know, bij? Nee, ik weet het niet. Weet je wat ik zou zeggen? Zolang het de zon niet weerhoudt van opkomen, ga je overleven het wel. Je moet gewoon gaan drinken. Gewoon drinken. Proost! Dat vind ik heel moeilijk, want ik zou dat tegen jou kunnen zeggen, maar niet tegen mezelf. We zeggen het tegen elkaar. Ja, ten eerste is het niet onzekerheid. Wat zeg je? Mijn advies is... voor je eigen punt gaan staan. Oh, dat is echt een kut advies. Ja, laten we doorgaan. No.